Dit is de nieuwe riegenprogramma's van de Oertocht. In de nieuwe serie volgen we de passagiers van de veertjenst naar haar bestemming. En ben we achter de schermen bij de veertjenst. Waar gaat de reis naartoe? Schiermonnikoog. We hebben een optreden met Noord-Nederlands Orkest straks, Vivaldi. Dus we hebben nu de materiaal bij ons en dan gaan we op de boot. Het is een ensemble van 12 man. En een klaversymbol is er ook bij. Die is misschien al aan boord. Die komt ook met eigen vervoer. Geluidsbedrijf is ook mee. Zou ik even mee mogen? Tuurlijk mag je mee, zeker. Vincent van Laar is freelance organist en klaversymbelspeler. Ja, we gaan straks de 4 jaargetijden spelen en dat is een bezetting met alleen maar strijkers, maar ook met klaversymbol. En dat hebben ze niet zomaar op Schiermonnikoog staan, dus dat zit in de auto. Dus, het wordt wel gezegd, het is de voorloper van de piano, dat is ook wel een beetje zo. Het lijkt een beetje op een vleugel, zeg maar. Maar in dit geval worden de snaren niet aangeslagen, maar aangetokkeld, zeg maar. Eigenlijk komt het door mijn veel oudere broer, die destijds met grammofoonplaten aankwam met klaversymbolmuziek en orgelmuziek. Ik speel ook orgel. Ik was sowieso al actief op de blokfluit, maar ja, toen ik dat hoorde, toen was ik verkocht. Orkestinspecteur Richard had een drukke week achter de rug. Ja, we hadden 4 producties deze week. Ja. Filmmuziek. We hadden gisteren een concert samen met de Jostie Band. We hadden nog een project in Neushoorn in Leeuwarden, poppodium. En vandaag Schiermonnikoog. Dus het was een drukke week. We willen wel even aanhouden voor uw autovergunning. Jullie hebben de vergunningen bij van deze auto? Ja. Ja. Moet je die zien? Ja. Ik heb ze achterin. Ik heb niet echt een aanhouding, maar... Dit stuk is het, zie je? Ja. Dit is het podium, dit is voor het geluid. Kijk eens aan, ja. Dat lijkt allemaal goed. Ja, lijkt allemaal goed. Het weer wordt ook steeds beter. Mooi. Nou, het lijkt er een beetje wat fleuriger uit. Dus als het zo blijft, dan is het mooi. Ja. Maar dan komt de eerste uitdaging van Richard. Er is wel krachtstroom op de locatie, maar krijgt een orenplug als dat het loedsbedrijf neder gaat. Gaat niet lukken. Ja, daarvoor ben ik er ook bij. Ja. Maar stroom is stroom. En dat heb je wel nodig. Dus, dat is even een dingetje. Het is snijn, maar er wordt bellen met de boorman, die is elektricien. Het Nederlands Orkest. Ja, hij vraagt wat je nodig hebt, exact ook aan... Wat heb je aan vanmorgen, morgen? Wiels de boorman de meterkast ombouwt, Ja, je zit natuurlijk wel een hele dikke voeding. is de jeugd van het Schiermonnikoog rugbyteam al dwanden met de stwallen van het concert. Wij zijn met een één grote club, een rugbyclub. In ieder geval bijna iedereen is er nu. Ja. En wij trainen altijd maandag in de week. En dan op het strand nu, inmiddels omdat het mooi weer is. 14 juni hebben wij dan toernooi op Ameland, gaan we daar naartoe. En dan daarvoor trainen we eigenlijk. Je bent wel de reddende engel vandaag, volgens mij. Is dat zo? Ja, toch? Dat gaat toch niet worden, denk ik, zonder bijna meer. Nee. Wiels Vincent lekker ontstemmen is met zijn klaversymbol, komen de oren en de no-leden om met de sneltjenst op de Veerdam. Nou, de Noord heeft voor jullie wel uitgepakt. Ja. Ja, er staat maar nog een podium. Oh ja, echt? Ja. Marius van Delden komt ook op het optreden na. Hij is al het eerste cellist van het NNO. Ik ben nu 4, 5 jaar met pensioen. Wij zijn komen wonen op Schiermonnikoog. Ik heb mijn wortels hier. En nu hoor ik dat hier Noord-Nederlands Orkest komt spelen. Nou, het mooiste waren altijd de grote symfonieën, vond ik. Hè? Dan werden we aangevuld met, want een orkest bestaat uit zo'n 80, 90 man. En dan kwamen er zo'n 20 man bij. En dan speelden we de grootste Malers en de Broekners speelden we dan. Ja, dat vond ik altijd fantastisch. Heel mooi. Mijn grootvader kwam hier wonen, die heeft zijn leven lang gevaren. En die zei toen hij hier kwam, hij zegt, en nu trekken we de loopplank in. Dat was heel sneu voor zijn vrouw, want die wou dan graag, nu eindelijk haar man thuis kwam, wou zij ook wel eens wat van de wereld zien. Hè? Maar hij trok de loopplank in. Hij trok de loopplank in. We vieren vandaag 5 jaar Stichting Evenementen om de Noord. Dat houdt in dat de Stichting Evenementen om de Noord, die organiseert maandelijks een kleinschalig
hoogwaardig cultureel evenement op Schiermonnikoog. Hij schreef al deze muziek omdat er in die tijd geen lesboeken waren. Dus hij schreef eigenlijk gewoon al deze stukken om onze leerlingen zelf dat ze konden oefenen en spelen. En daarom heeft hij zoveel sonates geschreven en concerten. En daar is wel echt geniale muziek uit voortgekomen. Ik wens u een hele mooie middag, een prachtig concert. Marlene Hemmer is soliste bij het NNO. Hoe zocht haar Tarining de nou uit voor zijn concert? Nou ja, dat is best wel druk. Want ik heb natuurlijk ook nog mijn normale orkestwerk. Want ik speel in het Noord-Nederlands Orkest als plaatsvervangend concertmeester. Dus er liepen ook nog andere projecten doorheen. Maar ja, tussendoor in de hoe zeg je dat, lege uurtjes zeg maar, dan vind je wel tijd om dan op je eigen partij te studeren. En we hebben natuurlijk 2 repetities nog gehad afgelopen week. Om echt op elkaar ook ingespeeld te raken. Dus ja, dat is zo'n beetje de voorbereiding. En dan als je hier staat is het gewoon hoop voor de best. En ervan uitgaan dat alle voorbereiding dan zijn vruchten afwerpt. Dan stiert er op de oertocht van Jel van Joggenen de volgende maas een koerier uit het midden van het land. Ik ga naar Schiermonnikoog. Schiermonnikoog? Ja. Wat daar? Dan kom ik een apparatuurkast afleveren voor de KPN, bij de vuurtoren. Oh. Dus daar zijn ze met een bijzonder project bezig. Ik was om 4 uur op, om 4:30, 5 uur zat ik in de auto. Ja. Maar zou ik met u mee mogen om te kijken daar? U mag wel een stukje meerijden daar naartoe. Ja? Ja, zeker. Nu is nog uitvogelijk hoe we daar komen, hè? Nou, ik heb net de monteur gesproken die er was. Ja. En die had het over via het Kerkenpad. Oh ja. Dat was bij de antenne waar we de vorige keer waren, dan moest ik dan links. Oh ja. Hellingproef. Ik hoop dat ik hem kan keren. De nieuwe eigenaresse van de tour is Etty van der Veer. Zij is ook mede-organisator van de NNO-concerten en had dus nou een tour kocht. Waarom? Nou, als je op Schiermonnikoog woont en je komt er al 59 jaar, dan, en je ziet die toren zo verwaarlozen, want hij was echt KPN groen, zeg maar. Ja, dan begint dat wel te kriebelen en dan denk je van, nou, het is een prachtig rijksmonument. En er werd gewoon niks mee gedaan en iedereen kletste er wel over. En toen was er een stichting, die was er wel mee bezig. Maar die wist niet dat wij er ook al mee bezig waren. We hadden een geheimhoudingsverklaring van de KPN. Dus wij wilden hem graag aankopen. Omdat je hem dan ook kunt onderhouden. Als je er iets mee doet en je genereert er een beetje geld mee, dan kan je hem ook blijven onderhouden. Dus dat was eigenlijk het streven. En toen hebben die 2 stichtingen elkaar verenigd. Zij gaan de omliggende terreinen doen en wij gaan ons bezighouden met de toren. Ja. En zo is het eigenlijk gekomen, ja. Gevolg van deze verkoop is dat de tour nou ombouwd wordt aan terug KPN. Nou, de apparatuur die hier nou binnen staat, die gaat hier wij, omdat ze hier een andere bestemming voor hebben. Dus wat hier al staat, gaat hier naar boeten. Er komt boeten en kasten staan en alle kabels gaan via de goot naar boven toe. En achter de antennes plaatsen we nog apparatuur die dit eigenlijk een beetje overneemt. Ja, we zijn het jaar even een dag naar Schiermonnikoog. Dat is wel. Ja, bij jou maar gewoon niks meer op Jedi. Dus zijn we zo'n leuke dag van. Maar ze bij elke vuurtoer een foto. Dat is het plan. Ja, dat hebben we ook de dingen. Ja? Ja. Dat jij erbij. Vorig jaar ben we naar Vlieland geweest. Ja. Valt in een barken? Ja, valt in een barken. Dat wordt ik een nachtvet. Minne en Ties fietsen voorbij en ze hadden de hele dag al lol om een filmpje. Zit deze vraag voor me zo leuk. 2 keuzes, A en B. Keuze A, je
mag de rest van je leven doorbrengen met je vrouw. Of keuze B. Hij moet het eerst niet aan, wat doe je? Ik heb de kaas gelost, retourspullen meegenomen. Ja. En dan mag ik weer naar huis. Ja. Dus, ja. Moet ik even meekom. Hartstikke goed, succes verder. Ja, bedankt. Oké, tot ziens. Hoi hoi. Straks is het toch de bedoeling dat we het openstellen voor het publiek. Ja. En een mooi museum komt erin. Zo'n oudheidsmuseum, verhaal van de toren, verhaal van het eiland. En het is natuurlijk een fantastische trouwlocatie. Dus ik weet niet of je al getrouwd bent. Nee, nog niet. Maar, nou, ik ook nog niet trouwens. Oh, okay. Maar goed, het wordt opengesteld en we gaan de tuin helemaal oppakken. Er zit een mooi stuk terrein omheen. En ja, die gaan we ook helemaal aanleggen en misschien wel mooie beelden inzetten. Zocht naar Wieke weer naar de oertocht, want dan volgen we Gaatso Landsma en Lex Kiewiet van het Ameloon bij de triathlon Xterra. Zocht alle teasjes naar de oertocht.